Nou, we zitten nog steeds in Ovaro. En de regen komt met bakken naar de lucht. We waren van plan om vandaag weg te gaan. Maar voorlopig nog even niet. Het zit nog helemaal dicht. Dus nog maar een paar uurtjes wachten, denk ik. Nou, daar gaan we weer. De camera maar weer voorop. Er waren nog heel veel buien daar. De pas is dicht. Closed. Ja, we moeten via Sappada dan. En dan via Sappada naar Auronzo, want de pas is dicht. Zie je linksaf en dan nog een drukke, vervelende weg. Nu op naar Sappada. Klein afdalingje op weg naar de Cima di Sappada. Dat is een andere col dan we gepland hadden. Deze is iets lager. De weg is wat drukker, maar het is wel een mooie omgeving. Een hele lange tunnel. 1,2 kilometer. Het gaat ook nog eens omhoog. Gelukkig is de Sappada wel geopend. Dat is een stukje van de Cima Sappada, is 10%. Een hele smalle weg, bijna plat gedrukt in de truck. Ik kan het gelukkig nog navertellen. Het scheelde helemaal niks. Want ik was er geweest. De schrik zit er goed in. Jongens. Sappada. Nou, dan zijn we gelukkig hier boven in Sappada. Hij is overdekt. Bankjes. Dan gaan we even stoppen. Kijk eens. Vlak voor de kerk. Nog maar even een kaarsje branden. Dat we het overleefd hebben. Het kerkje van Sappada. De afdaling daar. Auronzo. Extra lang. Na de lange enge tunnel met heel veel lawaai zijn we bij Auronzo di Cadore, waar we een camping opzoeken. Het is gelukkig droog en warm hier. Het is Auronzo di Cadore. Een redelijk grote plaats zo te zien.
enorme kathedraal. Nou zijn we nu op weg naar Misurida. Het moppenregent wat licht. We fietsen zonder bepakking. De tent staat nog op de camping. En dan gaan we een dagje naar de Trensime in Lavaredo. Het is inmiddels opgeklaard. Dus de regenjassen zijn uit. Gelukkig open. Nog 7 kilometer. Het laatste stuk van 5-6 kilometer, dat is loeizwaar. Stukken van 12% en heel veel verkeer. Het uitzien in de wolken. Oh. Nou, we zijn bezig met het Draitzinen. Kijk hoe ver we komen. Nou, er is al meer van de piek te zien. Zoals aan onze route. Heb je de bus? Kunnen we ook nog pakken. Trensime. Nou, we zijn eraan begonnen. Eerst een afdalingje. Dan ga je straks stijl de lucht in. De weg is autovrij. Voor het grootste gedeelte. Dan gaan we de steile gedeeltes proberen. Lopen. Hop, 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 hop. We zijn al bijna naar de hut. Kijk eens, een klein stukje. Wauw. Bijna bij de video. Nou, dan beginnen we aan de wandeling. Het is mooi weer, zoals je ziet. De fietsen staan ook en daar kwamen we dus vandaan. Dit is Aronso. Daar staat de camping.
Hier zien we de Draitzinnen. Nu gaan we weer naar beneden in de file. Iedereen is uitgewandeld. Alle mensen die hier een parkeerplaatsje bemachtigd hebben, die gaan ook naar beneden. Gelukkig is er maar een beperkt aantal parkeerplaatsen. En was de weg omhoog vrij rustig. Daar zijn ze, denk ik, de Draitzinnen. De afdaling was veel prettiger dan de heenreis. Veel rustiger en ook veel meer uitzicht natuurlijk. De wolken zijn weg. Veel minder verkeer. Weer op de camping. Nou, dit is de fietsroute Lunga Via delle Dolomiti. Die gaat naar de Passa Cima Banch. En dan verlaten we de Dolomieten